Mijnwaar gaat er in het Haukepoort-project 29 miljoen euro om. Dat zou in fases uitgevoerd worden. De gemeente hier opdracht doen voor het bouwriepmaatje van een pad van het project. Kosten 100 miljoen. Maar bouwer Volker Wessels had een oorcontract. Dat er 2 verschillende contracten binnenkwamen in het jocht, doet er meer rekkens binnenkwamen als verwachten. Intussen had de gemeente 10 miljoen euro betalen om Volker Wessels. Maar wethouder Gea Akkerman zei dat het yield net voor het is. Maar er zijn gewoon meer werkzaamheden uitgevoerd in het kader van bouwrijp maken van het hele eiland. En nogmaals, wel conform het totaalkrediet van 22 miljoen, dus wel conform de kaders van de raad. Maar niet volgens de uitvoeringsopdracht van het college van 7,7 miljoen. Maar de werkzaamheden die betaald zijn, zijn uitgevoerd conform het hele integrale opdrachtplaatje, zeg maar. De ambtenaar had de indruk dat het stik dat tekenen waard overeenkwam met het concept. Maar er zit dus een verschil van haast 100 miljoen in. De ambtenaar had intussen dien kregen en er wordt terug justitie een onderzoek dien of hij vervolgen wordt kind voor het vervalsking van stikken. Maar ik de gemeente onderzoekt hoe het gebeuren kon. Wij beperken ons nu vooralsnog tot dit onderzoek in die zin. Maar natuurlijk is het wel zo dat je wel meteen gaat kijken van goh, wat heeft dit met de interne bedrijfsvoering gedaan. En wij willen daar wel de onderste steen boven hebben, hoe dan ook. De ambtenaar had jarenlang voor de gemeente Snits werken. Er wordt nou besjoen of er nog meer zaken binnen die net dogen. Rinnende het onderzoek luidt het werk onder Haukepoort stil. De peermeesken die er nou nog werkje, maakt ze de zaken aan dat de gemeente al van betellen had.